overal poep, het stonk gigantisch. En dan wil je daar de druppel op de gloeiende plaat zijn. Vorige week zijn drie medewerkers van de dierenambulance Gelderse Vallei naar de grens met Oekraïne gereden om te helpen. Veel dierenasiels zitten namelijk overvol en hebben gebrek aan voer en medicijnen. Nog steeds ontvluchten dagelijks duizenden Oekraïners hun land door de oorlog met Rusland. Hun huisdieren nemen ze vaak mee. Maar door regelgeving moeten sommige baasjes bij de grens alsnog afscheid nemen van hun trouwe viervoeter. Als ze vluchten en de papieren zijn niet in orde, dan zijn ze gewoon noodgedwongen om hun honden achter te laten. Als gevolg daarvan kwijnen veel huisdieren weg in overvolle dierenasiels op de grens met Oekraïne. Drie medewerkers van de dierenambulance Gelderse Vallei konden dit niet meer aanzien. En ik denk dat we iets meer wilden doen dan alleen maar geld geven of een Facebook plaatje te veranderen in een Oekraïnse vlag. Dus we hadden zoiets van we moeten die kant op gaan. Vorige week vertrokken ze met een dierenambulance vol gedoneerd voer en medicijnen naar de grensovergang met Roemenië. Eenmaal op locatie overtrof de realiteit hun verwachtingen. Dan zitten ze in een asiel waar geen verwarming is, geen warm water. Honden bij elkaar in een kennel gedrukt, omdat er gewoon te weinig ruimte is. Overal poep, het stonk gigantisch. En dan wil je daar de druppel op de gloeiende plaat zijn. Je doet wat je kunt. Op hun terugreis naar Nederland hebben ze deze oude viervoeter uit het asiel meegenomen. Die heeft nu een nieuw baasje in Huissen. Half mei willen de medewerkers van de dierenambulance weer naar Roemenië om nog eens 12 oudere honden op te halen. Mocht iemand nog een busje / camperachtig iets ter beschikking kunnen stellen waar we ook wel onze reclame op kunnen zetten in verband met grensovergangen, dan zou dat natuurlijk helemaal fantastisch zijn.